Yo jongens, hier ben ik weer, ik ben Louis. En we gaan deel 2 doen van de Pokémon kaart en de fidget spinners. Oké. We hebben hier dus Larvoesta. Als jullie zien. We hebben Klefki. We hebben Monkey speciale. We hebben nog een keer Monkey, maar dan niet speciaal. Nog een keer Monkey, dezelfde. We hebben Snissel. We hebben Baltoy. We hebben Aipom. Rare naam. We hebben Torchic. Ik zit bijna allemaal raar. We hebben Spinarak. We hebben Fungus. We hebben Joltik. We hebben Mycarp. Dat is niet zo goeie. Met 30. Dan hebben we hier nog trainerkaarten. Nice. Trainerkaarten. Oké. Dat waren deel 2 van de Pokémon kaarten. Maar dat was niet zoveel. Maar nu gaan we ietsje meer doen met de fidget spinners. We gaan weer trucjes doen. Ik weet niet of dat kan. Geen idee. We gaan het eens proberen. Oké. Ja, oké. Dus zo. Op je neus proberen. Oh, dat was niet zo goed. Super moeilijk. Voor je evenwicht te bewaren. Misschien op je knie. Het is moeilijk. Op je knie te doen. Ja, dames en heren. Kijk. Op mijn knie. Oké, nog een keer. Weer op mijn knie. Het lukt niet meer goed. Het is moeilijk voor op je knie. Oké, dat is wel 1 keer gelukt. Hier op je voorhoofd. Probeer voor op je voorhoofd. Wacht hè. Ja, dames en heren. Dat was een goeie. We gaan ook even proberen. Wacht hè. Ja, lukt wel een beetje voor de laatste keer proberen. Wacht hè. Hup. Ja hoor. Oké. Dat was het dus. En misschien ook een keer mijn fidget spinners tonen. Dat was het dus, dames en heren. Bedankt voor het kijken. Like en abonneer. En ciao later.